Pesten is geen spelletje, dat moet iedereen weten. Wanneer je ooit gepest bent, zul je dat nooit meer vergeten. Altijd blijft het aan je knagen. Al is er iemand die het ziet, in jezelf blijft er een plekje. Steeds vol woede en verdriet. Met het lezen van een gedicht en het zingen van een soort protestlied zijn de leerlingen van de Markersteen begonnen aan de week tegen het pesten. Het blijft een actueel onderwerp. Ghassan, ben jij wel eens gepest? Jawel. En waarom? Weet je dat? Nee, dat weet ik eigenlijk niet. Een hele moeilijke vraag misschien, maar wat voelde je toen je werd gepest? Ik voelde me heel verdrietig en uitgesloten of buitengesloten. Pesten is nog steeds een actuele problematiek en wij vinden het belangrijk onze kinderen mee te geven wat je kunt doen om het pesten tegen te gaan en om elkaar te helpen. Alle leerlingen van de Markersteen hebben sinds vanochtend een polsbandje. Daarop staat: pesten, ik doe er niet aan mee. Ik vind het wel goed, want dan kunnen kinderen die hebben gepest of misschien gaan pesten, dat ze dat niet moeten doen omdat dat niet leuk is. Ook basisschoolleerlingen kun je dus op jonge leeftijd leren wat voor impact pesten heeft. Vooral het gesprek aangaan. Wij vinden het belangrijk dat kinderen weten dat ze bij ons terecht kunnen. Gesprek met pester, gesprek met slachtoffer, maar vooral ook de mensen die eromheen staan, dus de kinderen in de klas. Maar hoe doe je dat bij kinderen van een jaar of 7? Activiteiten zoals deze week. Dus beginnen met elkaar complimenten geven. En hoe geef je een compliment? En wat zeg je dan? En hoe ontvang je een compliment? Praten over pesten. Praten over respect hebben voor elkaar. Dat soort dingen. Jullie zijn kanjes. Ga lekker even zitten.